Als er één ding is dat boetelanders haar in de 19e eeuw de eigener uitzegen, dan is het wel het Frieske gouden jerryzer. Een Engelse dame schreef in een brief naar huis hoe de ruiten van haar hotelkamer te haar verbustering schoonmaken waren door een tjeestfaam met een gouden helm op een holle. We zeggen vaak dat de gouden jerryzers typisch Fries binnen. Maar dat ben ze oorspronkelijk helemaal net. In jeddertien droegen ook de rikeleur van Orenloonstreken jerryzers. In uw provincie waren ze in de 19e eeuw een statussymbool van rieke boerenvrouwen. Zo groeide het jerryzer, dat in eerste een lietsgebruiksartikel weer, uit tot de compleet gouden helm van die faam die te ruten wosk. Het jerryzer record zou om 1600 hinnen overal in Nederland in de mode, onder de wat riekere lagen van de bevolking. Eerst is het net meer als een lietsijzeren boegeltje dat een moedse mooi op een holle vastzetten werken. Na 1600 groeit het uit naar een deftig sieraad en daarna wordt het van koper, zilver of goud maken. En hoe gaat dat met mode? De orenlagen van de bevolking nemen de trends oer van de elite. Krijgt zat wij u Sint-Wurg graag klaaien naar het voorbeeld van bekende artiesten. Het jerryzer wordt later dus ook droegen terug tjenst van. En wordt een vast onderdeel van de plattelandskleding. Bij geldgebrek is het jerryzer verkeerpje. En zo wordt bij gelijks onweesfamkes een jerryzer als bruidschat miljoen. Niet alleen als sieraad, maar ook als een spaarpot van mindere tijden. In de 19e eeuw wordt het jerryzer, vooral in Friesland, een statussymbool van boerinnen. Het groeit in vorm van een smelle boegel aan een helm die het helemaal om een holle zit. Dit had een maatje met de rijkdom in de landbouw. Vooral tussen 1840 en 1880. In die tijd gaat het goed met de boeren. Ze verdienen grauw yield. De rijke boerin pronkje met de mooiste en vooral de grootste jerryzers. Mensen van buiten de provincie weten net wat ze zeggen. Een Italiaanse schroever meent dat in Ljouwert zelfs een heel leger van vrouwen met helmen op hem aankomt. Hij zei dat het verblinden rekkert door het geblikker van al dat goud op stritten. Maar stadig gewoon klaaien de boeren in Friesland haar krekt als de gewone burgers. En aan het eind van de 19e eeuw lezen ze de jerryzers onkant. Volbloeien de jerryzers een Friesk symbool. Schotsploegen dragen nog heel iets aan ding. En ook de beide koninginnen, Wilhelmina en Juliana, krijgen een jerryzer aanbeen bij haar bezitters in Ljouwert. Het is wel vaker zo dat mensen haar bepaalde voorwerpen ta-eigenen als zo het alleen bij haar gebied jaren. In 1870 wordt in Ljouwert een grote historische tentoonstelling houden. En in het Friesk Museum wordt een complete hinderloper-stijlkamer inrichten. Hielpen had de naam van typisch Oud-Fries stadje met een eigen taal en eigen cultuur. Museumbezoekers kunnen er een prachtige kamer in. Met poppen in Hielper kleding, mooie meubels, blinkend servies en tegeltjes. De meesten vinden het prachtig en och, zo typisch Friesk. Maar in werkelijkheid staan ze te zien naar Delftse tegeltjes en Chinees porselein. De mensen in de 19e eeuw beginnen massaal dingen te samelen, waarvan zij denken dat die typisch Fries binnen. Geboorteleppels, meubels, ierdewerk, zilveren servies, enzovoort hinnen, enzovoort hinnen. Vaak wordt dit letter schonken aan musea. Zo had het Friesk Museum Sint-Wurg een van de rijkste collecties van dit woord. Ook jerryzers binnen naar te zien. In musea, maar ook op feesten. Dat vrouwen omrennen in oude klederdracht.